hart is ongelukkig en vol tranen. Niet nodig, overbodig en kapot. Een ding dat het niet doet is waardeloze. Waarom toch zit mijn reuzenhart op slot? Ik durf niet te vertellen wat ik voel. Ik stotter of ik speel de kattenkop. Van binnen voel ik wel wat ik wil zeggen. Ik weet het heus, maar zeg het nooit hardop. Als een kaarsje zonder vuur. Ik voel me als een ijzer in het zand. Ik voel me, maar ik doe alleen maar stoer. Ik voel me, maar ik zeg niks aan de hand. Pollen, als ik jou net had verteld, ik ben verliefd. Dan was je vast nog bij me en was ik niet alleen. Nu ben ik alleen maar heel is Pollens grootste liefde. Dus als ik van hem hou, dan ga ik mee. Mijn oude hart, dat gooi ik bij de vuilnis. Mijn nieuwe hart vindt dat een goed idee. Ik moet hem natuurlijk vertellen waarom ik een draaimolen heb. En ik ben toch een reuzenkind? Ja. Ik zal die vieze grootoors even de stinkoren wassen. Zo. Goh. Hier ga ik door de berg heen. En dan zal ik Baasje Pollen alles vertellen. Dan ga ik hem vertellen dat ik heel erg verliefd op hem ben. En dat ik hem de allerliefste, stoerste, dapperste, sterkste baasje van de hele land van ooit vind. En dan gaan we trouwen. Word ik door mijn broers naar de trouwmanier gebracht. Maar mijn broers zijn veel groter dan ik nog. En die passen daar niet naar binnen. En die moeten buiten wachten. Maar dan worden we natuurlijk wel het allergelukkigst van de hele land van ooit. Yeah! Nog één? Ja.
zijn een beetje bang voor de kloontje. Nou, kom dan maar op, steltje vogelverschrikkers. Hey. En nu gaan jullie kloontjes precies vertellen waar dat weggetje zit door de Rommelberg. Zo, hoe kom ik het snelst in het land van ooit? Had ik mezelf verklapt?